Sinds 2009 is Playing for Success gevestigd in het perscentrum van ADO Den Haag. Daar beleven kinderen in 12 weken tijd veel unieke ervaringen. Bijvoorbeeld wanneer ze in contact komen met hun favoriete spelers of rond kunnen lopen en opdrachten mogen uitvoeren in het stadion. Hoe belangrijk is dat eigenlijk voor kinderen? Ja, ik denk dat het voor deze kinderen erg belangrijk is, omdat ze op school een beetje achterlopen met misschien hun schoolwerk of minder gemotiveerd zijn. Maar er zitten ook kinderen tussen die kampen met laag zelfvertrouwen. En die komen dan eigenlijk hier naartoe. En de omgeving die ze dan zien is eigenlijk een beetje het wow-effect. Ja, ADO Den Haag, stadion, perscentrum. Daar komt niet elk kind ieder dag. Dus voor deze kinderen is het voor hun zelfvertrouwen vooral enorm goed. En ook leuk om natuurlijk spelers te ontmoeten. En die met jou leuke dingen doen, interviews geven en dat soort dingen. Dat is voor die kinderen heel erg belangrijk. Ja, het is heel leuk. En je gaat dingen leren om zelfvertrouwen te krijgen en het beter te doen op school. En het helpt heel erg. Hey, en vandaag waren er twee hele bekende voetballers, hè, hier. Ja, dat vond ik heel leuk. Want je kon allemaal vragen stellen. En ze waren ook heel aardig. Wat voor vragen heb jij gesteld? Bijvoorbeeld, heeft u kinderen? Hoe oud was u toen je begon met voetballen? En bij welke clubs heb je gespeeld?